nog zelfs een soort traditie bij de betinking van de slag bij Wijns. Maar er wordt ook naar de takkomst jongen. Zo wordt omtinken joen aan het Friesk bij gemeentelijke werindelings. De nieuwe gemeente Zuidwest-Friesland wil er alles aan doen om het Fries te stimuleren. Dat is botnedig. Er zijn heel veel mensen die vallen direct weer om in het Hollands. Als er maar iemand is die zei dat er de moeite mee had. En ja, dit is zelfs een bezit. En deze gemeente die is van kwart helemaal Frieszinnig. En het zou zelfs een flater wezen dat het bestuur daar net op inspeelt. Als Grenzer, ik ben van het 5e blad, Noord-Grensland. En oud-voorzitter van de stichting Grunnige Tol. Vind ik het mooi de gelegenheid te hebben hier wat door te zitten. Hoe is het met jou, Friesk? Nou ja, dat moet je hem zelfs maar beoordelen. Ik doe mijn best. Ja. Vind je het reeg? Nou, het is nou wel zo dat ik interviews zoals dit, dat mag ik wel graag in het Fries doen. Ja. En ik weet dat het geen 100% is, maar ik vind het wel mooi en wichtig als bestuurder in Zuidwest-Friesland om dat dan extra uit te draaien, wat je hem wel van kennen. Het Rijk, de provincie en Zuidwest-Friesland gaan afspraken maken over een goed Fries taalbeleid. De nieuwe gemeente moet een voorbeeld wezen voor andere gemeenten na een werindeling. In de publicaties van de gemeente zal het Fries broekt worden moeten. De website van de gemeente vind ik dat die tweetalig wezen moet, dubbeltalig wezen moet. Dus het Fries en het Nederlands. Dus wij hebben cursussen voor ambtenaren, wij stimuleren je ambtenaren Fries te spreken die het nog net kennen. Maar wij hebben wel zijn, wat toch het tweetaligens. Dus het is of-of. Want het gaat om de dienstverlening aan de burger. En als de burger om Nederlandstalig vraagt, nou dan doen we dat.